Ja, hartelijk welkom bij weer een nieuwe vlog met Marco voor Koraal Media. Deze keer gaan we naar een heel leuk vakantiepark. Meer daarover zien jullie na de intro. Ja, we staan hier bij Europark, de poort van Maastricht. Zoals jullie zien is dit een vakantiepark. Maar er is ook een camping bij. Die laat ik jullie zo meteen zien.